Holy fuck, dat is zuur! Oh mijn god! Het is weer tijd. Waarom is het zo donker? Het is weer tijd voor fanmail. Hallo mens. Zoals jullie waarschijnlijk wel gezien hebben, is dit een wat betere kwaliteit dan eerst. Want ik heb namelijk een nieuwe camera. En in de vorige video had ik gezegd dat we deze doos gingen bekijken. Want hier zijn we toen niet aan toegekomen. Dus laten we eens even kijken wat in dit ding hier zit. Heb ik nou rode wangetjes? Stomme rode wangen! Maar wat zit er in de doos? We hebben een brief, we hebben nog een brief, we hebben nog een brief. Jezus, jullie sturen zoveel brieven. Maar dat is niet leuk om allemaal in de video voor te lezen, want sommige brieven zijn super lang. Ik wil spulletjes hebben. Nog een brief, maar dit is dik ofzo. Wat zit hierin? Trouwens, maak je geen zorgen. Deze brieven lees ik gewoon allemaal hoor. Alleen, om al deze brieven voor te gaan lezen in de video, dan krijg je niet echt een leuk filmpje, zeg maar. Dus deze lees ik na de video. Maar wat zit hierin? Want het is dik. Nee! Glitters! Stuur me geen glitters. Ik haat glitters. Dit is zo kut. Oh mijn god. Waarom ben je zo? Het zijn ook allemaal stukjes. What the fuck? Al die glitters. Van wie is dit? Stephanie. Stephanie! Waarom stuur je glitters? Nou, dankjewel. Oh, en er zit nog meer in. Dat ga ik nu niet openen. Ik haat glitters. Nu zit straks mijn hele kamer weer onder die kut glitters. Nou, wat hebben we nog meer? Ik heb gewoon één zo'n bolletje. Wat is dit? Oh, dit is zo'n stress ding of zo. Of zo'n, zeg maar, je had de fidget spinner en je had dit ding. We hebben ook deze super grote doos. En dat klinkt dat er wat in zit. Ik hoop niet dat het breekbaar is trouwens. Oké, we hebben een briefje. Hoi Pasco, ik ben een hele grote fan en ben super blij dat je nu een eigen postbus hebt. Waar je kijkers meuk in kunnen sturen. Aukje X. Nou Aukje, ik ga eens even kijken of ik hiervan ga genieten. Dan hebben we een heel mooi logo nagetekend. En over het logo gesproken. Deze mooie pet die je ziet. En deze kun je nog steeds krijgen op www.sintrex.tv. Er zijn nog maar een stuk of 40 van beschikbaar. En als het op is, dan is het op. Maar wat zit hierin? We hebben een kinderei. Lijkt mij niet meer goed is om op te eten. Maar wat zit er in het ei? Oh, kijk. Het is een poes. Kijk, dit is een cute kitty. Het is een panther kit. Tijger, weet ik van wat het is. Cool. Nou, wat hebben we nog meer? Kikkersnoepjes. En dit is een soort van kabouter of zo. Headbangers. Wat zijn headbangers? Als ik hier de dood ga, I blame you, Aukje. Yo, dit snoepje ziet er niet echt gezond uit of zo. Het ruikt wel lekker. Holy fuck, dat is zuur! Oh mijn god! Oh, dat is zo zuur! Kevin, wil je een likje? Nee, grapje, je krijgt geen likje, dan ga je dood. Oh, dat is echt heel vies. Oh, nu begint hij lekker te worden. What the fuck? Net was hij, huh? Oké, nu proeft hij in één keer heel lekker. Maar net was hij echt heel smerig, maar nu is hij, oké, en we hebben een Whoopie Poetie. Wat? Voor age 3 jaar, staat erop. Wat houdt het in? Moet het stinken of zo? Het lijkt op slime. Maar het stinkt wel, dus ik doe het terug. Maar bedankt voor je. Slime. Dankjewel. En we hebben Frizzy Pezzy. Knetterkauwgom. Oh, dat klinkt cool. Alleen het ziet eruit alsof het over de datum is. 09-2018. Nou, dit is nog wel goed. Oké, laten we dit proberen. Hoor je dat? Hoor je dat geknetter? Ja, je lijkt wel, hè? Het smaakt wel lekker. Oké, nou. Dankjewel, Anouk. Nou, Oekje. Maar wat zit er nog meer hier in deze doos? Behalve brieven. Ah, ik heb nog gouden enveloppen of zo gevonden. En ze voelen dik, dus er zitten spullen in. Ja, hier zit zeker spul in. Voor Pascal en Joey. Dat is mijn ex. Wel, deze is nou voor alleen Pascal. Wat zit er in? Read your own straw. Oh, dan kun je zo'n rietje maken en dan kan je samen drinken of zo. Of iets in die richting. Dankjewel. En wat zit hierin? Ah! Het zijn cooling eye masker. Ah. Zie ik er niet mooi uit zo? Ik zie alleen helemaal niks meer. Hoe zie ik eruit, jongens? Nou, top. Bedankt. Amen. Foil balloon. En dit is de letter P. En dat is serieus dit kleine pakketje wat hier zit? What? Hoe gaat het überhaupt open? Ik kan het verkeerd zien, maar van deze P lijkt het staartje hieronder veel korter dan wat ik hier op dit plaatje zie. Yeah, en we hebben een P. Ik weet niet hoe die goed is voor jullie. Is dit de P zo goed? Of moet de P zo voor jullie? Nou, lachen. Wat gebeurt er als ik dit stokje eruit haal? Oh mijn god, hij blijft gewoon heel. What? Dat is magie. Hier, Kevin, neem een ballon.
Oh. Nou, dankjewel, Chloe. Zit hier verder nog wat in, behalve tekeningen en brieven en zo? Oh, hier zit volgens mij wat in. Oeh, wat is dit? Oh, dat zijn kattenhoortjes. Miauw. Wat zit er nog meer in? Oh, het is een cute little vosje. En dit ben ik. Van wie is dit? Kun je een shout-out doen naar Stephanie, Destiny, Jona, Romy, Rume, Melissa en Ilse? Nou, shout-out naar jullie. Thanks. Oeh, holy shit. Damn. Deze is fucking vet. Yo, Jelle, thank you very much for deze, man. Deze is dope. Maar ik heb nog een doos en er zit allemaal spullen in. Met onder andere een lege party popper. Oké. Okay. En dit Sintrax armbandjes. Die je kan krijgen als je een mijn pet koopt op mijn webshop. Dan krijg je daar zo'n gratis zo'n heel mooi armbandje als deze. Wie wil dit ding nou niet? Dat dacht ik. We hebben een spaarvarkentje met iets erin. Hier heb je een gratis video. Er zit ook een papiertje in. Wat een gratis video. Oh wow, het is 5 cent. Dat verdien ik inderdaad met één video. Kijk jongens, mijn maandloon. En op het briefje wat erin zat stond. Je kunt hier ook gelijk al je YouTube monies insparen. Valt het niet meer onder de bank. Ah, je bedoelt de belasting ontduiken. Ja, hier gaat al mijn YouTube money wel inpassen. Dank u wel. En ik denk dat ik deze voor de volgende keer ga bewaren. Want het ziet er een beetje uit als een mooie mystery box. Dus ik moet jullie helaas laten wachten. Dan bedank ik jullie heel veel voor het kijken naar deze video. Abonneer hier beneden voor meer video's van mij. En druk even op het belletje zodat jij een melding krijgt wanneer ik een video upload. En dan, ja, ga ik deze bende weer opruimen. En zie ik jullie de volgende keer weer. Woe!